Op het moment zijn we bezig met een processor die de bomen uit het bos vandaan haalt. Dat doen ze ongeveer een week lang. Dan komt er een uitrijcombinatie en die gaat dan het hout uit het bos vandaan halen. Deze werkzaamheden, waarom ben die nodig? Ja, verschillende redenen. Het Ljouterbos is een heel mooi bos, maar de biem staan wel heel dicht op een wander. Dat hebben we in de Stwarm merken van vorig jaar dat een hele soort skeer oplevert. Dus we tenen het uit, zodat de biem wat steviger worden kennen. De schade die zal ongeveer bij de 10 hectare, dus 10 voetbalvelden die platgewaaid zijn. En daarvan hebben we dan een keuze gemaakt om een deel te laten liggen en een deel zal opgeruimd worden. Hebben daar een soort klachten ook kregen van de meesten, de recreanten? Ja, wel een soort, want er zijn echt hele hoeken gewoon omwaaid, want dat zijn maar 10 bjemkes, dus een grote Stwarm doorheen het leidt om. Ze vregen zich nou wel al af van ja, wat gaat er al hier uit? Nou, dat is eigenlijk wel een soort hout, maar het is vooral bedoeld dat we de komende 20 jaar weer een gezond bos krijgen kennen. We hebben over 20 jaar ook nog mooi doorheen herinneren kennen. Nou, daar wordt een boel tiert zitten zelfs. Ja, zeker dit soort werkzaamheden, dat is arbeidsintensief. Bomen liggen kriskras over elkaar heen. Een aantal bomen die nog zelfs vastzitten. Dat betekent dat ze soms onder spanning staan. Dat betekent dat het toch wel met zorg gezaagd moet worden. Want houtonderspanning kan toch wel ook gevaarlijke situaties opleveren. Nou, door de werkzaamheden zoals weekend verwacht je hem nog klachten door de oerles, want het ding had bijvoorbeeld wel een soort leven hierachter. Een soort leven, maar meesten weten vaak wat het doel is. En dan is de oerles ook wel goed te doen. Het is in een bos, dus er is genoeg om het loert wat te beheinden. Maar het kost het 6 weken, want het is een heel groot bos en er moet behoorlijk onzwaardig dienen worden. Dus ik ben net van hier op door de dijk leer.